als staatssecretaris bent u natuurlijk heel erg druk. Hoe moeilijk is het voor u om gezond en duurzaam te eten in uw functie? Nou, het is best wel moeilijk als je heel druk bent en heel een hectisch bestaan hebt. Je schuift van hot naar her om dan heel gezond te leven. En ik word veel gereden, dat is wel erg verwend, maar ik zit veel. Maar gezond eten, dat lukt gelukkig wel aardig goed. Omdat ik op het ministerie van VWS de lunches daar, die zijn gewoon echt helemaal goed. Volgens mij redelijk schijf van 5 proef. Maar het gaat natuurlijk ook vaak zat fout. En zeker als ik alleen thuis ben, dan maak ik niet altijd de beste keuzes hoor. Nee, en wat doet u dan thuis bijvoorbeeld om toch te zorgen dat het lukt om iets gezonder te eten? Echt er bewust bij stilstaan. Dat ik ook denk van oké, dit is schijf van 5 proef. En je probeert dan ook dingen uit die schijf van 5 die je zelf lekker vindt. Bijvoorbeeld noten. Ik hou van noten. Die mogen niet gezouten zijn. Maar dan weet ik van, oké, dat mag best wel. Oké, ga je gang. Vindt u dat het voor mensen makkelijk genoeg is om gezond en duurzaam te eten gewoon in het dagelijks leven? Ik denk dat het nog best wel moeilijk is. Kijk, het mooiste is als je gewoon in de supermarkt zou komen en je ziet gewoon op alle schappen staan gezond, ongezond. En het is het mooiste als dat gezonde vak ook nog het lekkerste vak is. Dat is vaak niet zo in de praktijk. Kijk, er zijn natuurlijk zat dingen die beter zijn dan zwaar suikerhoudende dingen die nog best wel door de beugel kunnen. Ik hou zelf wel van Cola Zero bijvoorbeeld. Dat is volgens mij beter dan cola met 80 suikerklontjes erin. Dus dat is dan een relatief gezonde keus. Dat probeer ik wel, maar in antwoord op je vraag, het is best wel moeilijk vaak. En ik denk dat het heel goed zou zijn als het voor consumenten, voor jong en oud, makkelijker wordt om de goede keus te maken. Dan bent u ook nog heel druk met het sluiten van een preventieakkoord. Ja. Wanneer is het preventieakkoord voor uzelf een succes? Ja, ik hoop eigenlijk dat er in het preventieakkoord, waar het gaat om gezond eten, gezond leven, er afspraken gemaakt kunnen worden met maatschappelijke organisaties die zelf met ideeën komen. Het onderwijs zelf die zegt, wij gaan voor die gezonde kantine, de gezonde school. Het mooiste is wat mij betreft, als er heel veel uit de samenleving komt die zegt, wij willen de gezonde keuze maken. Ook de levensmiddelenindustrie. Ik zie bewegingen de goede kant op gaan. En af en toe zal de overheid ook een duw extra moeten geven, denk ik. Dat gaat ook gebeuren. Maar het mooiste is wat mij betreft als er veel draagvlak voor is. En wat mij betreft is het meest geslaagd als er een pakket is straks die voor de consument heel makkelijk is. Van dit is de gezonde keuze. Dat mensen dat ook weten. Dat dat bewustzijn er is. Dat mensen er ook naar leven. En dat wij als overheid zo weinig mogelijk daarin hoeven te sturen. Dan is het voor mij het meest geslaagd. Dank u wel.